Boarding pass printer. Wat de laatste bij? KLM. Twee dagen. Zolang geen helmen. Zo, nu naar binnen. Hallo. Hallo. Comfortabel. Kun je ze gemaakt? Ja. Stukje vegetarian. Nee, het is ook een aardappelpuree. Nee, maar ik ben wat gemaakt. Ja, toch ook.
Waar zijn we, schatje? Wij zijn in Maleisië. In Kuala Lumpur. Kuala Lumpur. Huivertje overstappen. Nou, we kunnen een half uur rondlopen. En dan moeten we terug door de security. Dat zal wel lang duren, hadden we een lange rij. En dan hebben we nog een vlucht van 1,5 uur of zo. 1,5 uur, ja. Zo. En dan hopelijk dat de drukte op de weg meevalt en voor iedereen die feest aan het vieren is in Jakarta. Dat zou nog wel eens heel lang kunnen duren. Maar we hebben al auto's, dus geen probleem. Als er nog een paard en één